Ja, het is zover. Het is 28 april. Ik vind het echt heerlijk. Ik heb echt uitgekeken naar deze dag. Het voelt als herboren. Gezelligheid, leuke mensen. Ja, aan de ene kant voelt het alsof gisteren nog open was. Het voelt wel weer natuurlijk aan, moet ik zeggen. Ja, fantastisch. Gewoon weer lekker gas geven, knallen. Gewoon veel relaxter natuurlijk dan wanneer mensen een afspraak moeten maken. En we zijn super, super blij. En we hebben er echt een feestje van gemaakt. We hebben de vlaggetjes opgehangen. Dus, Het was heel even niet meer corona gerelateerd. Het waren echt leuke gesprekken. Ja, het is zover. Het is 28 april en dat betekent dat de terrassen geopend zijn en dat je weer kunt winkelen zonder afspraak en dat de avondklok er af is. Verder wil ik het eigenlijk even kort houden gewoon nu, want ik wil gewoon de stad inlopen en kijken hoe ziet het eruit, hoe is het voor de ondernemers, hoe is het voor de mensen om weer op het terras te kunnen zitten, wat eten ze, eigenlijk al die dingen die ik me afvraag. Laat ik maar gewoon lekker op pad gaan en gaan kijken en dan neem ik jullie graag mee. Nou, het voelt als herboren. Ja. Super leuk dat alle mensen weer een klein stapje de goede richting op kunnen zetten. Ook voor ons is het ook wel weer een klein beetje terug naar normaal ondernemen. Ja. Dus we zijn enorm euforisch, enthousiast en hartstikke fijn het gevoel weer. Ja. Hoe het weer is om op het terras te zijn? Ik vind het echt heerlijk. Ik heb echt uitgekeken naar deze dag. Ik ben al bij het magazijn geweest, ik ben al bij de tijd geweest, ik ga nu naar het stadscafé. Ik hoop zo meteen nog net voor het avondeten even een klein pizzaatje te pikken bij Luca. En wie weet pak ik de brommer nog heel van de match. Ik weet het nog niet, maar ik heb er echt naar uitgekeken. Heerlijk. Mensen, dit doet mij goed. Hier word ik 's ochtends wakker voor. Of 's middags. Of wanneer het is. Wat ik het meest gemist heb, dat is gewoon lekker een lulpraatje om niks. Biertje erbij, zijn de leukste gesprekken altijd die er zijn. Ja, mensen kijken. Mensen kijken, biertje doen. Zonnetje. Nou, zonnetje nu ook een beetje weg op zich, maar wat. We krijgen telkens weer te horen, oh wat fijn dat jullie weer open zijn. Hè. Dus ja, het is genieten. Nou, wat ik gemist heb is dit. Gezelligheid, leuke mensen en dat het gewoon weer een beetje leeft. Nou, gewoon vooral de gezelligheid, het werken zelf, dat heb ik heel erg gemist. En wel een beetje onwennig hoor, moet even wennen aan alle dingetjes, aan de regeltjes. Maar aan de ene kant voelt het alsof het gisteren nog open was. Het voelt wel weer natuurlijk aan, moet ik zeggen. Lekker eten. Hoe is het om weer open te zijn? Ja, fantastisch. Gewoon weer lekker gas geven, knallen. Gewoon lekker het mooie terrasje weer klaarzetten. En elke dag met team gewoon weer lekker vol gas te kunnen gaan. Hoe start de dag vandaag? Een beetje chaos. Als je later nog wat bestellingen binnenkrijgt, alles voorbereiden en dan 12 uur terrassen vol loopt, dan is het wel pittig. Eventjes. Ja. Maar dat maakt niet uit, daarvoor zit een horeca. Om hard te werken en veel plezier te hebben. Ja, hoe bevalt het zo de eerste dag weer shoppen zonder afspraak? Ja, echt fantastisch. Hartstikke fijn. Het is gewoon veel relaxter natuurlijk dan wanneer mensen een afspraak moeten maken. Je krijgt weer spontaan mensen binnen. Ik word er helemaal blij van. Ja, goed. En we zijn super, super blij. Want dan mogen de mensen weer onze bloemetjes en planten binnen bekijken. Het is ook lekker druk geweest vandaag gelijk. We hebben een goede aanloop van mensen. Bloemen en planten blijven toch zien, ruiken en voelen. Dus beleving is het. Super vet om gewoon weer lekker ons ding te kunnen doen. En we hebben er echt een feestje van gemaakt. We hebben de vlaggetjes opgehangen. Dus eigenlijk moet het gewoon altijd een groot feest zijn. En het is kwart voor zes. En de laatste ronde is al geweest, zei je. Ja. Maar de zon dan zit gewoon nog vol eigenlijk. Ja, en de zon gaat nu eindelijk schijnen. Maar ja, doeg, we hebben een superleuke eerste dag gehad. En hopen op heel veel mooie andere dagen. Mooi weer. Ik denk dat de goede test is. Voor weer een volledige opening, zeg maar, dit. Ik zou je zeggen, ik ben zo enorm blij dat ik weer op het terras mag zitten. Te lang geleden en ik kon niet wachten om zeker ook de eerste dag lekker te genieten. Wat had je het meest gemist? De gezelligheid met mensen. Dat je weer lekker aan tafel komt, je bent gewoon lekker aan het praten met mensen. Vooral dat. Het was heel even niet meer corona gerelateerd. Het waren echt leuke gesprekken. Helaas was het om 6 uur weer tijd om het terras te verlaten voor iedereen. En dat was natuurlijk wel even jammer. Maar we kunnen zeker spreken van een geslaagde eerste dag, als ik het de ondernemers en de mensen op het terras mag vragen. Laten we hopen op een nog veel mooiere zomer.